Ik heb een pleegouder die heeft me vanaf het begin, ik ben hier in 2002 in Nederland gekomen, die heeft me zo met de open hand ontvangen als een eigen kind. Goedemorgen, meneer Nicolas. Goedemorgen. Ja, heel veel voor mij verzorgd. En ik denk, jeetje, wat kan ik terug doen? Heeft u goed geslapen? Nou, niet echt goed. Ik denk, iemand anders helpen, dan doe je iets terug. En als mensen zie die ik help zo blij en tevreden zijn. En denk, goh, maar daar is goed. Daar haal ik mijn voldoening uit. Ik denk, goh, ik heb goed gedaan. Bedankt. Ja, niks te danken. Geeft me zo blij gevoel. Als je mensen helpt, zie je mensen blij zijn. Ik denk, dat wil ik. Gewoon mensen helpen. Hallo, goedemorgen, wat ziet er uit? Ja. En daar is hetzelfde. Wat ik dan steeds denk is, je hebt te weinig tijd, hoor je dan. Te weinig tijd om een praatje met mensen te maken waar ze zo behoefte aan hebben. Het hele menselijke gaat eruit. Ja, wat is tijd, hè? Iedereen beleeft het anders. Het is de beleving. En de tijd moet je maken. En als je bij iemand komt en je denkt, oh, die heeft meer tijd nodig, dan plan je in. Of in de overleg met de cliënt. Nou, als je het goed vindt, kom ik later terug. Dan kom je later terug. Dan ga je met de persoon hele aandacht besteden aan die persoon. En samen even overleggen hoe het gaat. In de overleg bereik je meer tijd. Maar die tijd is er dus wel. Dan wordt er niet vanuit het kantoor gebeld en dan wordt er gezegd van, hey, je moet wel op tijd weer bij meneer bezig zijn. Je mag niet zoveel tijd besteden bij die en die. Nee, zo gebeurt het niet hier bij de Friesland. Kom je bij iemand, besteed je meer tijd. In overleg met je wijkverpleegkundige maak je meer gaan schrijven. En er wordt in overleg bekijken, als deze persoon heeft een half uur is te weinig, moet het 3 kwartier worden, moet meer tijd. Altijd in overleg. Ik denk, ja. Daar wordt niet op beknepen? Nee, dat niet. Zie je wel weer? Ja, is je goed op haar? Ja, oké. Als een persoon moet je open zijn en aan andere mensen, dan bereik je meer. En dan bouw je de vertrouwen met de mensen, met de cliënten. En als je gesloten bent, dan bereik je niks. En je moet ook soms een beetje in andere mensen voorstellen aan andere mensen die zorg nodig hebben. Hoe een vreemd iemand die bij je komt met een zorg zit binnen en denkt, oh oké. Je moet inleven in de mensen. Ik denk, je moet er een feestje van maken. Hoe blij je bij iemand komt, zo positief energie binnen, dan maak je ook, mensen zijn ook zo gelijk genezen van die positiviteit wat je meebrengt bij mensen thuis. Iedere persoon is uniek. Je komt bij mensen thuis. Bij iedere mensen waar je komt, iedere mens heeft je hebt een manier om te gaan met de mensen. En de mensen zijn hartstikke blij om je te zien. En dat vind ik heel erg mooi. Als verpleegkundige heb je een doel om mensen te helpen en ze beter te maken. Bij terminale mensen lukt het niet. En dat vind ik mentaal best zwaar. Nou, mag je hand geven? Volgende keer, hè? Volgende keer. Tot ziens. Ja, wat is druk hè, en wat is stress? Als je je route hebt en je weet, oh, ik heb een route, ik heb een oproep. Ik loop uit of red ik niet. Ik heb een hele team achter me. Ik heb een wijkverpleegkundige, ik heb een collega-verpleegkundige. Dan moet je delegeren. Zou je naar die en die cliënt voor mij, ik loop er uit. Nou ja, wat is stress? Als je zelf druk maakt, dan creëer je ook stress. Rust is de best en belangrijk wat is in de zorg. Als je rust en geduldig blijft, nou, dan is het beste dat is.